Och, Herkes. Hier doen we het nou voor. Het is 4 leperpieken in het nest. Zie je dat vaak? Nou, dat ze nog in het nest zitten, zien we net verschrikkelijk vaak, maar het komt wel voor. Maar prachtig, 4 jonge piekjes. En is de mem dan ergens in de buurt? De mem juist hier boven, die hangt hier in de loft. Die houdt alles goed in de gaten. Die houdt alles goed in de gaten. Hé, hier loopt nog een nest van de stroomlip. Nou, ik zal hem even markeren. Mooie stak erbij. Kees Hilhorst van Hartwut is wies met het werk van de vogelwacht op zijn loon. Trouw de prikken kunnen de nesten van gruidevogels op het tijd ontwijken bij het meen. Want het wie vroeger zo, dan waar je net zocht en die koe zelf die nesten net vinden. Dus toen heb ik de vogelwacht van Jestruim bellen om van kom in het loon, want dan kan ik om hinnen mee en dan kunnen we ze vinden. En waarom vind je dat belangrijk? Ja, het is toch belangrijk dat er vogels zijn. Nou, als er net vogels zijn, dan is het ik zo die. Hilhorst komt nou zelfs in actie voor de gruidevogels, maar lang net alle boeren doen dat. De vogelwacht is daarmee kritisch over het gruidevogelbeleid van de provincie. Als je zegt naar de gruidvogelnoten van de provincie, dan staan daar wel een heleboel wensen in van hoeveel vogels er komen moeten. Maar er staat net in, als dat net slacht, en er staat net in wanneer het evalueerd wordt. En er staat net in wat je dan doen moet. En dat is nou correct het belangrijke, want slacht het net en gaat het net goed in het oparbeiden van vogelwachters en boeren. Komen er dan toch volle minder gruidevogels, dan zul je maatregelen nemen moeten. Wat wil je hem dan het liefste zien? Wij willen zien dat op plekken waar het net goed is, dat de nota, de provincie het voeg houdt om in te grijpen en daadwerkelijk te sturen.